Een zeekonijn, vind er een. Dan, alleen dan, tover ik je toilettorso weer op droog. Een zeekonijn? Bestaat die eigenlijk wel? Waar vind ik er een? Fijn dat je het vraagt. De zeekonijntjes die jij graag wil. Spring op mijn rug, we zoeken ons schil. Hier wonen ze niet, het zit hier te vol. Ze wonen daar diep, in dat duistere hol. Dat duistere hol? Weet je dit zeker? Wonen ze niet toevallig in een vrolijke en blije baai? Velen gingen naar binnen, weinigen kwamen terug. Succes! Hopelijk is dit snel achter de rug. Het is niet eng, Oscar. Je bent vaker in een hol geweest. Ik bedoel, ik leef nog, toch? Dus wat kan er gebeuren? Oh ja, hij was diep en duister. Zo gevaarlijk vind ik hem er niet uitzien. Je hebt gelijk. Moet je die spaghettibenen zien? Die zou je toch zo op willen slurpen? Nee, niet slurpen. Nee, niet slurpen. Oh, jij bent een superschattig klein zeekonijn. Welkom in ons leefdomein. Onze soort heet het zeekonijn. Jong of oud, volgroeid of kind. Niemand die ons niet schattig vindt. Wat voor soort dier ben jij? Zulke oren heb ik nog nooit gezien. Zo groot. Voor sommigen misschien wel te groot. Niet voor mij hoor, maar voor sommigen. Ik ben een olifant. Mijn naam is Oscar. Jij bent geen olifant. Dat is een olifant. Ik denk dat hij een landolifant bedoelt. Oh, juist. Dat gebeurt me wel vaker. Culturele verschillen, denk ik. Ja, landolifant. Er zijn duizenden coole wezens op land waar jullie niets van weten. Lijgers, jackalopes, chupacabra's. Er zijn er vast meer, maar deze drie schoten me nu te binnen. Wauwie. Land klinkt leuk. Kun je ons daarheen brengen? Meen je dat? Ja, wauw. Dingen gaan mij nooit zo makkelijk af. Suzie zal... Wacht! Ken jij Suzie? Suzie heeft hem gestuurd. Ik wist dat het neemdroppen me een keer in de nesten zou werken. Laat dat schriele garnaalachtige wezen met rust, stelletje hazeltanden. Hocus pocus, hippity hobbity bob. Suzie! Verspreid het! Hoi Oscar, ik ben Zee-Suzie, de zeeheks. Oh, dat verklaart waarom de zeekonijnen zo flipten. Ze wisten niet dat ik het had over land, Suzie. Die, moet ik toegeven, ook heel eng is. Land, Suzie? Ze lijkt me cool. Waarom zette je die zeekonijntjes? Ik had ze nodig. Dat waren geen zeekonijntjes, dat waren zeehazen. Je bent dus in een liedje getrapt. Ik ken die gezichtsuitdrukking. Je hebt honger. Hier, een zeekomkommer. Dit is lekker, lekker. Heb je deze komkommer betoverd? Gewoon een snufje zeezout. Oscar, doe je aan de lijn? Nee, ik heb een snelle verbranding. Nee, een vislijn. Ahoy, een zeeolifant. Ik ben geen zeeolifant, ik ben Oscar. Oh ja, nu ruik ik het. Zeekonijntjes, echte zeekonijntjes, super schattig piepend. Oscar, kerel, wil je een lift terug naar de kust? Hengel me maar binnen. Je bent precies op tijd. We houden het bijna voor gezien. Ik durf het bijna niet te vragen. Maar wat gaan jullie doen met al die zeekonijnen? Oh, wauw, je hebt gelijk. We zouden ze bijna vergeten terug te gooien in zee. Dit is een vang- en teruggooischip. En bovendien is dat de enige ethische manier om vissen leuk te houden. Ogenblikje. Kan ik er niet eentje mee terugnemen voor Suzie? Oscar, je doet ons nu toch niet een ethische grens over, nee toch? Het zijn internationale wateren, dus alles mag. Nee. Ethisch gezien hebben we Oscar ook gevangen. Misschien moeten we hem dus ook teruggooien in de oceaan. Ik dacht net hetzelfde. Maar wat is Oscars afweging in deze situatie? Overtreft zijn status als verstekeling onze verplichting als zeevissers? Een dilemma. Een echt dilemma. Ik bespaar jullie de keuze. Als ik mijn natte gezicht laat zien op het kamp zonder zeekonijn voor Suzie, zijn de zeerapen gaar.